Het is in 1989 geweest op de Schelling. De heer Rumkorf. Ja, die man die stak er ook 2 stukken glas in een vlam en toverde daar ook een paardje uit. Sindsdien ben ik eigenlijk in de ban van het vak geraakt. Het is prettig om met andere creatievelingen ook wel bij elkaar te zitten natuurlijk. Je creëert toch iets met je handen en uit je eigen gedachten. En die binding heb je sowieso. En verder zijn we natuurlijk hele kleine ondernemertjes. In tegenstelling tot bij mij thuis heb ik hier ook bezoekend publiek. En steeds meer, dat is prettig. En dat valt me ook zeker niet tegen. Verder is het zo dat het natuurlijk elkaar aantrekt. Komen ze bij de keramisten kijken, dan zien ze ook de glasblazer of andersom. En dat heeft altijd weer een aantrekkende werking op elkaar. Ik heb een eigen stijl gewoon en daar ken ik, dat heeft de oude baas me ook nog meegegeven dat ik die vast moest houden en dat ik daarmee door moest gaan. En nou ja, tot nu toe doe ik dat. Maar ja, ik maak een enorme verscheidenheid aan dingen. Ja, dat is voor mij ook het aantrekkelijke eraan. Je kunt altijd weer wat nieuws proberen te ontdekken en ja, dat kan eindeloos doorgaan. En wat is een typische peterselie? Ik denk mijn danseressen wel, ja. Tenminste, ja, mijn danseressen. In Schoonhoven heb ik gestudeerd voor goudsmid. Het gaat steeds beter, zeg maar. Er zit nog steeds groei in. Dus ja, ook meerdere opdrachten. Weer nieuwe klanten erbij. Het is heel wisselend. De een die loopt heel makkelijk naar binnen en de andere hebben toch wel zoiets. Oh, de hekken en mogen wel naar binnen. En, kijk, het is een vrij donker gebouw van zichzelf en dan die grote traliehekken ervoor. Ja, toch mensen toch altijd een beetje zo'n weerstand van, daar mag ik niet naar binnen. Echt nog het gevangenisgevoel dat ze erbij hebben. Maar waarom zit er nou eigenlijk hier, hè? Omdat dit de enigste mogelijkheid was voor mij om te starten. Zeg maar. Dus kleine ruimte en ja, voor mij heel geschikt. Ik kon mijn winkeltje erin hebben, mijn atelier. Ja, dat was wat ik altijd wou. Krijg je hier extra werk bij, omdat je hier resist? Soms was het inderdaad van mede-ondernemers hier. Die komen dan hier naartoe in plaats van dat ze naar de stad toe gaan. Maar het is vooral de contacten, zeg maar, onderling dat heel erg leuk is. En ook alweer doorpraat, zeg maar. Ik ben echt een roes. Ja, ik denk gewoon sieraden. Meestal wat groot van formaat, zeg maar. Maar wel weer strakke vormen erin en toch ook wel weer beweging. Dus ja, ik wist van tevoren dat dat in eerste instantie een tijdelijk project is. Dus ja, je hoopt zo lang mogelijk te kunnen blijven. Het wordt een hanger, moet het gaan worden. Dus probeer nou alvast een beetje de vorm erin te zagen. Het moet straks eigenlijk gewoon een hele strakke rechthoek gaan worden. En de randjes, zeg maar, dat smelt ik dan straks weer om. En dan maak ik het hangeroog aan. In de Blokhuispoort zit ik nu 1,5 jaar ongeveer. Nou, een ideale ruimte hier op de binnenplaats. Maar ook het contact met de andere mensen die hier hun bedrijfjes hebben. Je hebt toch wel vrij veel contact onderling. Je loopt dus even bij elkaar binnen. Het werkt ook wel heel inspirerend, hoor. Ik krijg mijn opdrachten ook wel via aannemers, schildersbedrijven, architecten en dergelijke.
Ik hoef het niet echt specifiek van de mensen te hebben die hier op bezoek komen in de Blokhuispoort. Maar het is mooi meegenomen natuurlijk. Nou, het komt natuurlijk wel uit een bepaalde passie weg. Om ook met een bepaalde vorm van kunst bezig te zijn. En ik had zo'n ruim 20 jaar geleden de mogelijkheid, toen er een kerk in Roodhuis gerestaureerd werd, het glas en lood, dat ik daar aan mee mocht werken. Nou, ik wist wel hoe glas en lood in elkaar gezet werd. Ik wist er ook wel iets vanaf. Maar vanaf die tijd heb ik door heel veel zelfstudie heb ik het mezelf eigen gemaakt. Ja, en je leert nog iedere keer. Iedere opdracht is weer anders. Je blijft aan het leren. Ik heb hier wat meer ruimte dan dat Peter heeft. Dus ik zei van nou, zet hier ook maar wat neer. Er zijn al een paar vazen verkocht. Ja, mensen die dan niet specifiek daarvoor komen, maar voor glas en lood bij mij of voor andere werkzaamheden. En die dat zien en zeggen van goh, ik vind het toch wel heel erg mooi. Dus het werkt wel. Kijk, kunstgeschiedenis komt hier heel veel bij kijken. En dat heeft altijd al mijn interesse gehad. En nu ben je met een onderdeel daarvan ben je dagelijks aan het werk. En dat maakt het wel heel mooi natuurlijk.